1, 2, 3. Hier 4 dingetjes. Kan je hem voor de nagels? Dan neem ze maar mij, zaken. Wat gebeurt hier nou hier? Ja, dat is wat goede doel, paken. Hé? Wat pak ik? Wow. Oh, ik ga je water schuiven. Oh, wat best toch mooi. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik ben alvast wat taarriedings onttreffen. Je zult het wel herkennen. Blauw, geel, Oekraïnse vlag. Giro 555 455. Nou ja, er speelt het vanzelfs heel wat hier in de wereld, in de wereld. En ik hield er van een week ook een keer mee horen van... Hey, hoe lees je het uit hoe je bent? En hoe maakt je het toch een beetje van, ja, een soort van luchtig. Hè? Zaken saai, dus het is best wel moeilijk om dat goed uit te lezen zonder dat ze echt bang maakt. Nou, en ik een beetje om van, hey, wat kunnen wij doen om de vluchtelingen te helpen? Zaken die had ons Kofteline een keer hier de filmpjes zien, nagelslak van het goede doel. Die zei, oh, dat is leuk. Ah, ik zei, ja, nou ja, dat kunnen we wel een keer doen, maar dan moet er wel een goed doel wezen. Nou, en 1 en 1 is 2, dus dit is zeker een heel goed doel. Dus laten we nagellakje gaan. Ik zei van, mijn waarschuwt dat graag wel een naam. Dat kan wel mijn Bente, want die kent dat echt wel goed. Nou, ik zei, dat lijkt me een goed idee. Bente cool wel. Dus van de middag heb ik bij uit squallen. Ik had even taarriedingsdienen voor het knutselen. Ze moeten zelf ook nog even dingetjes aanmeidje. En dan tussen 11 en 11 4 kunnen mensen in de theatertuin komen. Het is schitterend mooi waar. Daar heb ik een bureau staan met krukjes. En dan kunnen mensen daar hun nagels lakken laten. En we hier betocht van in je nagel, of per nagel is het €1. Maar als het beide handen vol heeft, is het €4. Of door mij zelf een bedrag kiezen in de pot. Ik ga hier nog een mooie pot. En dan al je nagels. En tante Ilse hier nog een heel mooi foto maken. Tja, in je nagel blauw en in je nagel geel. Dus die kunnen we nog erop knutselen hier en daar. Even zien hoe we dat doen. Dus ik had de taarriedings wat troffen. Ik liet sowieso mijn eigen nagels lakken en Beppe Klaasje wonen. Dus dat komt sowieso goed. Lois en Famke zijn er ook wel. Dus er komt altijd wel een PS is maar op aan. Maar ja, ik ga een oproep gedaan op Facebook en Instagram. Maar ik hoop net dat het te druk wordt. Maar het zou leuk zijn dat er nog een prutje komt. Dat zou wel heel leuk zijn. Vergeet je hem net te abonneren en te liken. Dank. Hoi Bente Zaken. Gaan we leuke squallen daar hoor? Ja. En gaan we zin in het nagels lakken? Ik hield wat dingetjes maken, hè? Tante Ilse zal foto's maken. Ja, dat hield je een mooie foto maken van En nageltjes. sowieso Beppe, Mem, Hij en Lois en Famke. Lois Famke en Tante Ilse, toch? Tante Ilse denk ik ook wel even, ja. En je mag het zelf nog wel wat meer versieren. En dan gaan we naar de theatertuin om alles klaar te zetten. Oké. Ik hier nog een hele rier met vlagjes maken. Die zit op nagelslakker, Giro 555. 1 is €1, alles is €4. Of een eigen bedrag, want meer mij altijd, jongens, hè. Zaken en Bente. Giro 555. Nagelslakker. Maar ik zie de pot leuk. Ik doe het voor mij ook al aan, maar dan is het schoonletter. Ik kan hier ook nog wat opplakken, dan weer een nagelspulling. Hoe krijg ik het om? Het blauw is boven, hè? Ik ga nagellakken en Bente op school. Nou, super. Maar ik kan een kettingjes van je ervan. Ik heb nagellak. Ik zoek je zaken. Ik zoek zaken. Ik heb nagels lakken. En dan doe ik nog even zaken. Dus dat er boven op het Ja, hier. past dat er nog bij? Net een grut. Ik daarna gewoon 445. Ja. Goeie beetje. Niet zo slippy koppie. En dan zet ik nog een keer 5. Zeg, ik heb deze neemt dan nog ergens op plakken of op een vlakje. Zo doe ik altijd door. Chocola? Ja, ik kan ik er wel samen voor. Nee? Ja, leuk. Ik heb die door met chocola. Is chocolade uit het, hè? Ja. Oh. Nou, wie had de bak met spul klaar? Dit is een keer op het verkeersbordje. En Bent dat hier een mooi vakantje maken.
Hier is één. Hier is één. Dus dit is met mij. Nou, wij gaan zo op naar de theater om alles kleed te zetten. En dan mag je me eerst maar even beginnen met mijn nagels, denk ik, in mijn eigen. Ik heb even een oefenje voordat de meesten komen. Eerst maar de meentjes er nog aan. Ja, heel ik daar, dat verdienen we nog. Ik ga wel nagellakken remover. Toen had ik het zelf op je gezet. Oh, nou, heel dat helemaal niks. Ik ken er even Binnen wel nog draaien. Ik wil nou al bij Michel. Ja, doen we daar aan. Ik heb alles in kleer zetten. Ik heb een oefenje daar. Ja. Men gaat daar een tafeltje daar zetten met stoeltjes. Dus dat is dit al kleer. Maar met dit nou mooi uitstallen. Ja? We gaan op naar de theater. Nou, en dan zullen we alles even kleer zetten hier. We hebben betaald. Je kent wel mooi zo'n zaak, hè? Ja. Zo, dan kan die grote roenkist wel op die plakken. Welke? Die 2 roen die eronder lezen. Oké. Ja? Ja. 2. Draaien. Hier 4 dingetjes. En daar nog een. En daar nog. En daar nog. En vlaggetjes. Dan gaan we zitten. Hoe liep het dat? Dan gaan we even zitten. Nou, dan komt er aan zo'n INB en die komt zo. Oeh, de 2 goede nagellakjes. De goede kleuren zullen we vast deel zetten, toch? En de meeste van mij oren zit je, maar dit is wel heel leuk natuurlijk. Die 2 wint, hè? Ja. Nou, misschien kan Bente wel beginnen met zaken zien. Hey. Ja. Goed zaken hier zitten. Dit is de kant van de klant. Ik wil deze 2. Ja? En dan wil ik nog eentje erbij. En dat is. Even zien. Deze. Denk erom net de hutloeken, ja? Voor de eerste. Oh. Ah! Snel pakken, dat voortspeelding. Nee, of een doekje of zo'n doekje. Ik denk dat het zwaar is. Ja. Hier is ook genoeg. Zo. Eerste vinger, hier te kleren. Kan je het? Oh, mijn als het weg. No. Goed idee, jongens. Nou, bent de grien daar. Dat bent de liet dat ding opvallen. Oh, helemaal niks. Ga maar zien. Nou, als het meeste de Ze laag. zit een beetje nog op. Ja, chic, met wat waterstaaf. Dus dan kunnen we daar de randje voor mij hoor. Doen is altijd het lastigste. En een Even niksje. een waterstaafje. Hier. Ja. Zo. Ik denk dat een wier. Wacht, dit lezen we eerst even op de grond. Ik eens eerst even blazen zoals het. Dan wordt het staan. Dus welke was nou? Doe maar die. Die? Deze? Ja. Want dan is het een beetje Oekraïens. Want dat is- Dat is in één keer. Yes. Wauw, dat is cool. Ik doe wat meer wat glittertjes erop dus. Maar wie hoeft er net te betalen voor? Nee. Want we doen maar koorziens, hè, even voor de test. Ja, nou de pink, dat wordt het lastigste bij die. Want die druppelt vooral. Ja, nee. Dat is zo mooi. Eerste. Zie, deze is pas mooi. Vind je die? Mijn glitterke. Oh, wat mooi man. Netjes hier. Hey, zal ik alvast even wat wisselgeld in de pot doen? Ja. Dat er even een paar centjes in. Ik heb altijd wat, als je een brief voor 4 had of zo, dan kun je dat ruilen. Ja? Weer staat horen net te betalen. Nee, je bent de makkers, hè? Je moet het betalen. Nee, eerst met blauw, jongens. Oh ja. Zal ik er eerst 10 euro al iets is in er. smitten? Draaien, vrouwen, 6, Ja, die is best mooi voor de. zo. Voor de eerste keer dat de blauwe wat mooier is. 10. Nou, halve werd het. Zaken, de eerste keer dat er niks is drupt. En dat heel mooi is. Zit er 10 euro in, jongens? Oh. Hoe ben die worden? Drie kleurtjes. En ook eens toen Bente hadden ze het Ja. Oké. En wat voor kleuren wil Bente? Ik heb deze toch al. Oh, ik al die kleurtjes, wat leuk. Die draaien? Ja. De zaken, dan kiest je Bente doen. En draaien vandaag. Oh ja, tuurlijk, ja. Ja. Netjes, hè. Oh, goed,
Hartstikke netjes, joh. Dit een beetje ernaast. Ik doe een beetje een tikje. Zo. Een beetje. Nog een beetje hier. Aan de zijkant. Klaar. Nou, prachtig. Ja, dat is hier. En welke was nou? Dan meer maar naar de kring. Oké, dus die. Ik doe deze ook even op. Ja, je kunt best inderdaad de hand plat. Ik kan zaken die vinger een beetje beet houden. En bij de oren gaan sausjes zoek ze maar. Sausje. Ik krijg een saus op de vinger. Dat is wel heel netjes zaken, super. Doe mij maar bij mijn stakje, de bilons, oké? Ja. Dit is net hoe prutte ernaast. Nee, dit is heel goed. Zo. Nou, ik ben aan de beurt. We zijn al een geelta, hè? Ja. Als je bent, die blauw ken ik nog een beetje bij daar. Is dat? Daar, dat hoekje. Dit is handig. Ik heb twee meisjes die me helpen kunnen. Heel iets puntjes, juist. Ja. Ik denk erom maar Zo, dus van die kant naar onder. Ja, strepen naar onder. Nou, dankjewel jongens. Check dit jongens. Een beetje zo. Ik bedoel. Wat een team joh. Nou, maar kijk, betel je denk. Nee. Ja. Oh, net op en halen. Ja. Ja. Nou, maar stond je cent in mijn boesje, maar dat gaan we weer te halen. Dan hoef maar één. Nee, dan pak je, er zit een briefje in mijn boesje. Maar dat was ik vies nou. Wacht, ik pak vrije beppen. Zo jongens. Maar met de pot blijven niet even doen. Ik ga er beide handen in, dat weer €4, toch? Aha. Zo, hierin. Dan hier maar in Bente. En dan krijg ik die €4 en wissel je op. Ah, maar iedereen maar gewoon de pot met vol. Deze ik bijna. Hé Famke, was er ook mooi nagellak op? Maar Sjen, ken Bente wel van die doos? Doe ik nagellak op? Nee. Nee, hoeft niet ja. Maar Sjen, Kleurtjes. Roze nagellak. Sjen, dan doen we hier wat orenkleurtjes. En dit zijn de... Misschien was het deze ook wel eens roze. Ja, nou weer een mooi setje. Ik kan meestal hier kunt kiezen. Hè? Gemeloos zijn nagels dan? Oh, super. Nou, je kunt beide wel wat van. Zet deelt hem hier. Als er wat dichter bilo is? Ja, een beetje dichter. Het is wel helpen, Bente. Doe maar beide wat. Nog een mensen in. Ah, super. Ik wil even glitter. Oh ja, die maar om Bente, Famke. Ja, waarom ben je? Ja, maar om Bente. Oké, eerst deze. Nee. Kun je hierin? Doe hem daar maar in. Was hem zelf horen. Nee, heel wat. Oh, Famke houdt hem zelf. Krijgt haar heid, hè, Tjibbe? Hè? Wat gebeurt hier al je? Ja, dat is voor het goede doel, Paken. Hé? Wat Paken ik? Die dochter zei het van ja, maar wat krijg ik dan? Ja, ik kan hem zelf kiezen. Ja, maar dat kent dan net wel. Ja, maar het is voor het goede doel, hè? Ja, ik doel. Giro 555, Paken. Maar ik ga hier een raarvinger. Ik heb het duidelijk. Ja, die kan Bente wel verstapje. Bente, is toch niet verstapje? Mijn raarvinger? Ja, dan gewoon nou lekker doorheen smitten. Zit dat er mee wat van? Ja, kist er wat aan maken? Dan denk ik wat ze. Sure. Welke kleur? Wat voor kleur? Nou, reet is mijn kleur. Oeh, ja. Ik vind reet de mooiste kleur. Dat is beide schenken en de kier. Ja, die is ook mooi, hè? Maar wat kost het eigenlijk al, jongen? €1 per nagel. Nou, dat is net die hoor. Nee, toch? Nee, doe ik €2. Sure. Net waar je heen? Nee, Bente kent het heel goed. Oh, Bente, dat is heel mooi. Zelfs op zo'n nieuwe Ik naald. ga zuiver het gevoel dat het nog zee. Het is reet. Ja, dat ligt erop. Ik heb het op bloed. Oepsie. Mooi, Lo. Ja, dit kent Bente heel goed. Wat gaat er nog gebeuren? Is het weer op het moment? Ja. Ik hoe net, zei het. Wat zei het dan? Famke, ik hoe net. Zijn een blazen? Au. Ik mag naar dokter. Bente, au. Maar ik kan net bij de zin. Nou, zie ik oren, maar dat wil ik net, hè? Ik zal even zien wat vind ik. Nou, zo, dit is ook nog €12. Nou, bedankt Oekraïne. Alsjeblieft. Dank u wel. Een rode bloe aan. Een rede bloednagel. Ja, nu kan ik wel horrorsminkster worden, hè. Deze weg. En als het helemaal oren is, hou je dit. Ja, ik heb het er weer af. Moest ik nog orenkleurtjes? Ja. Hoi. Hij is
Wat ga je meteen, jeugd? Nagellakje. En waarvoor is dit dan? Van goede doel, jongen. Oh, nou dan maak ik maar even aan het denken. Ja. Nou, ik heb €4. Ik geef hem dan elk op een half van mij een kleur. Dan haak ik de kleur nek, toch? Ja. Ja, dat is een goed idee. Ja, we gaan er 6 in de party, hè? Die had nog niet bij van, maar het... Nou, dan maakt die orenvinger maar giel, denk ik. Dat is 2 euro. Wat is toen aan de keel dan? Tjus aan. Is daar een €4. Hij hoeft maar 2 euro. Ja, maar ik wil het op oren aan. Ik ben het er gewoon en doe het gewoon. Zag ik het wat in de hol? Oké. Dan maar de pink, de blauw en de ringvinger maar giel. Maar staan eigenlijk nog een klant Jelke? Ik ben daar al even in je taai, ja. Ja, dat ben een goede kleur, toch? Ik ben net zo stil. Stuur ze hier maar heen, hè? Ja. Ah, wat hier juf vregen? Hadden we gisteren gewoon even mij naar school, want toen wilde de juf vragen hoe het is. Ja, juf vregen dat ze het mij nemen wonen squallen, maar dan kon ik bij juffen dan. Jongen, ik zit er helemaal onder, man. Zeg, let op, let op. Hoe go lokker, ik schrok al. Perfect, zei ik. Ah, cool. Nou, goeiemiddag. Kan je hem voor de nagels? Dan neem ze maar mij, zaken. En mij zelf kleurtjes uit ziet je, sure. Ik heb bijvoorbeeld de kleur van Oekraïne, maar Bent en Zaken had ik gewoon... Oh, dat is ik van Oekraïne, doe het alle kleuren, hè? Ik kan zelf uit ziet je. Oh. Ja, dat is een super duo deze beiden. Hoe gaat het je, jongens? Wat voor kleuren krijgt? Nou, ik ga eens die zaken zijn van, hij maakt maar mooi wat kleurtjes van die ik het leuk Oh, vind. oh, wat leuk. Dus je hebt toch van alles en nog wat. Hij mij mee even uitleven. Wat Maar hij leuk. pakt de kleur, maar van het misschien tegen past voor bij de vrouw. En dat ik met mijn lievelingskleur zaken. En hoe ben dienen we? Laat me eens even zien. Wow. Oh, ik ga je water schrijven. Ja, Maar de nagels bij ons zijn. en die wil maar hier hoor. Oh, wat mooi. Laat me zien. Oh, wat best toch mooi. Doei, doei. Mooi, hè? Oh, klasse, jongens. Ja, de centjes maar in de pan. Ja, was man. toen ze erin waren. Ja. Zaken of wat? Ja, Dat was dan net. of nee. Ik maak nou even droog, hoe doe ik dat? Gewoon even blazen een beetje. Ja? Eén haan is 1 euro. Ja, 1 haan is 1 euro. Nee, in je vinger. Komt net goed, dit. Komt net goed. Ian. En blauw en in geel. En petsen worden alle blauw en geel. Oeh. Klodder. Met even een beetje een doekje. En we doen waterstaaf. Ja, maar je zult zo'n dikke klodder op. Als je Zulke smaan een beetje bijwerken, zaken. Oh, en doe dus in je blauw en in je geel. Sure, van Oekraïne. Wat super, jongens. Oh, jongens, de pot rekt het al mooi vol, jongens. Stoppie. Nog meer, jongens. Oh, yes. Hey. Nou, maar is mijn vrije. Kom je hem verder? Kon je hem van de nagels? Kom. Oh, het boukje had op. De jouwtsassintje. Dat mag ik wel, hè? Super. Maar ik heb wel een oorklont. Was toen dan echt beide toemen? Een blauw en een geel? Want dat hadden mannen al, ja, hè? Een blauw en een gele toemen. Maar dan blauw en geel doen. Elke in? Ja. Wil maar lekker zitten. Dit is aan de kant. Misschien is het om zo. Ja, ze hebben ook ervaring, Laurens, hoe het maar. Oh, wauw, cool man. Ja. Dit is mooi, jongens. Maar we gaan ik maar tellen hoeveel we nog hebben in totaal, toch? Wie nog? Oh, wat een feest, jongens. Dankjewel. Nou, jongens, we zijn al druk aan het tellen. We zitten op €50. Bent er? Wat komt er nou? 60, 60, 63, 62, 63, 64 en de laatste 64. 64. Hey! Hey jongens, wat wie dit een topactie. En morgen mag je het nog maar naar squallen. Misschien kunnen we daar bij de juf en ik nog wat centjes krijgen. En wat zei ze dan? Voel je hem dit nou? Een leuke vlog, abonneer je, zet buiten en via net, zit chillen, downloaden van die tablet als telefoon.
On naar je chitsvlag.